Ons hele leven gebruiken we honderden elektrische apparaten om ons leven fijner en gemakkelijker te maken. Een groot deel van die apparaten is bezig om elektriciteit om te zetten in warmte. Bijvoorbeeld deze föhn. Daar wordt elektriciteit omgezet in warme lucht. Maar hoe werkt dat nou? Hoe kun je elektriciteit omzetten in warmte? Maar ja, om te weten hoe elektriciteit je in warmte verandert, moet je wel eerst weten wat elektriciteit is. En elektriciteit is eigenlijk niks anders dan dat er hele piepkleine elektrische deeltjes van de ene kant naar de andere kant lopen in een draad. Elektrische deeltjes, genaamd elektronen, bewegen van de ene naar de andere kant. En dat is elektriciteit. Maar die elektronen die hebben het helemaal niet zo makkelijk als water door een tuinslang. Die moeten langs allemaal obstakels in zo'n draad. Ze komen allemaal andere deeltjes tegen, atomen, andere elektronen. En elke keer botsen ze tegen van alles op. Dan krijg je warmte door. Ik bedoel, wrijf maar eens in je handen of klap er maar eens in. Dan voel je dat er warmte vrijkomt. En dat is precies wat er met die elektronen gebeurt. Er ontstaat hartstikke veel warmte in die draad door dat gebots. Draadjes worden dus warm van al die botsende elektronen. En als je in een föhn kijkt, moet je hem niet aandoen, want anders is het pijnlijk. Maar als je in een föhn kijkt, zie je ook allemaal draadjes rondgaan. Die worden warm door de botsende elektronen. Daar wordt lucht langs geblazen. En zo heb je een lekkere aardappel. Ja, niet alle apparaten moeten elektriciteit omzetten in warmte. En we vragen met z'n allen in Nederland enorm veel elektriciteit van de elektriciteitsbedrijven. En al die elektronen gaan door dit soort draden heen. En als je maar allemaal elektrische apparaten aansluit na elkaar, dan gaan er steeds meer van die deeltjes doorheen. En dan worden ook dit soort draden in je muur warm. En dat kan gevaarlijk zijn. En daarom hebben we een stoppenkast. Die meet hoeveel van die elektronen doorheen gaan. En als dat te veel wordt, dan zegt hij stop. Wat ik je nu ga laten zien, moet je thuis echt nooit doen. Je huis kan ervan afbranden en je kunt zelfs doodgaan als je niet goed oplet. Ik wil laten zien wat er gaat gebeuren als te veel elektronen door een draad gaan. Veel te veel. Straks gaan er heel veel elektronen door deze zwarte, dikke draad, door deze nog steeds stevige spijker heen, naar deze rode draad. Die gaan zo hard botsen en heen en weer en hard lopen in die spijker, dat die in één keer doorsmelt. Dit is dus wat er kan gebeuren als te veel elektronen door een draad gaan. En dit is dus precies waarom in elk huis het verplicht is om een stopperkast te hebben.